Zijn jullie roken? Ja. Ja, op zich wel. Ik was een zware roker. Ja. Nee. Nee, ik ga wel roken. Hoe vaak roken jullie? Te veel. Veel te veel. Dagelijks eigenlijk. Kettingroken eigenlijk bijna wel. En wat vind je van Stoptober? Op zich een heel goed initiatief. Maar uiteindelijk moet het toch uit een stukje 90% wilskracht komen in het moment. Ja, weet je, moet je lekker zelf weten. Ik heb er niet echt een mening over. Het is gewoon beter voor ten eerste ook het milieu, maar ook voor het persoon zelf. Nou, prima. Ik heb een hekel aan de meesten roken in mijn buurt. Dat moet iedereen zelf weten. Ja, daar ben ik heel neutraal in. Zelf wil ik ook stoppen. Dat probeer ik ook. Gaat niet helemaal lekker, moet ik zeggen. Ja, het is een goed idee en het is goed voor mensen als ze iets aan willen doen en kunnen doen. En als ze hulp krijgen, ja, dus mooi. En wat zou jullie advies zijn aan mensen die dit nu proberen? Ja, ik steun hun. Hou het vol. Gewoon proberen vol te houden, ja. Ik heb niet echt... Ja. Ik kan zelf niet stoppen, maar als je het kan... Ja, als je het kan, ga ervoor. Probeer die 2-3 weken door te komen en dan wordt het een stuk gemakkelijker. Volhouden. En er nooit verder aan beginnen. Dat als het natuurlijk even niet lukt, dan je wel die sigaret pakt omdat je op een feestje bent. De volgende dag gewoon weer beginnen met stoppen.